Hoeve-Hoogland is een liedskalige, dwarszame plaats in Stiensgeer. Dat Erik en Annegreet Boven in haar tuin lokaal eten produceren. Hoewel ze 15 kei en 25 geiten hebben, is dit net de haatzaak. Het gaat meer om het begeleiden van mensen met begelijks autisme. En nou dreigen ze, troch nieuwe regels, haar een stuk land van 3,5 bunder te verliezen. Ja, vroeger had je een stuk grond wat je pachtte en dan werd het eigenlijk ook wel weer verlengd. Nu is het de regel dat iedereen moet kunnen inschrijven op het stuk grond. En de pachtduur is verkort naar een jaar. Dus elk jaar is het eigenlijk weer afwachten, mag je het pachten of niet. De provincie reageert schriftelijk. Voor deze korte duur is gekozen, zodat we onze aangekochte grond daar waar nodig op een korte termijn voor onze opgaven kunnen inzetten. Nee, ik ga zeker nog, en het is ook niet zo dat ik denk dat helemaal niks meer gaat lukken. Ik ga zeker ook met, want dit is van de provincie Friesland, ga ik ook zeker nog mee bezig. Maar het is natuurlijk breder als ons bedrijf. Ik denk dat heel veel biologische boeren en kleine boerderijen hier last mee zullen krijgen, zeg maar. Boven mag het hem zorgen. Maar opjaan, daar tinkt er net om. Nou ja, waarom jullie hier zijn, is natuurlijk ook een berichtje wat ik op Facebook of op LinkedIn had gezet. Waarin ik wel oproep doe aan particulieren of aan boeren die een stukje van 3, 4 hectare hebben die ik zou mogen gebruiken om met die jongeren hooi te maken.